Shinky Knecht maakt zijn medailles van het EK Shorttrack van dit weekend inleveren. Hij kreeg een rode kaart omdat er in de finale achter de winnende Rus Victor Aan maar zijn beide middelvingers in de loft door de eindstreek gier. Knecht neemt het zelfs een domme actie. Op een sneldijk bij Massum is van de morgen een code rijden. De auto rekken vervolgens een tweede auto die in de vangrail belonen. Er zijn geen mensen verwonnen rekken. Die wie wel een protesteer, maar het orenverkeer had er geen hinder van hoorn. Er komt in februari een grote publiekscampagne voor het werk van de ambulancezorg. Een soort mensen hebben een verkeerd beeld door televisieseries. Ambulance-medewerkers verliezen meestal zorg op locatie. Alleen nog als het nodig is, wordt de patiënt naar het ziekenhuis vervierd. De Snitse Baptisten hebben een nieuw gebouw. Ze komen in het oude postsorteercentrum aan de Roenwaai van Snits. 60 jaar lang zit de gemeente in een gebouw aan de Willem-Lodewijkstraat, maar dat waard te liets. In het nieuwe gebouw is plak voor een lietse 600 leeuwen. Joen en vannacht kans op Rijn en het is krek boppen 0. Morgen 2 graden, geregeld Rijn of weer te snieën. Een zwakke wind uit het eersten. Nachts zakken de temperatuur naar het vriespunt.